Als je slecht rent, dan wil je beter rennen. En als je goed rent, dan denk je bliksem, het rent zo goed. Dit kan nog beter. Dat klinkt wat Cruyffiaans, maar het is wat Jasper Meinema zei hoe wat hij zo mooi vindt om pitch en put. Hij is een van de favorieten voor de Noord-Nederlandse titel. Het pitch en put toernooi is in Zuiderboorden bij Ljouwert. En netjes steende de Bats aan Rijn van de Aroene dagen leidt het terrein er prachtig bij. Op een paar plassen naai. Voor Meinema is het de thuisbaan, dus dat kan een voordeel wezen. Dat scheelt een heel eind. Dit is de enige wienbaan van Nederland. Alle andere banen, als het windkracht 12 wordt, dan is het al hut. Dus wij kunnen hier maar de wienboordje. Nou is het nog weinig wien hebben gewoon. Dus ik hoop eigenlijk dat er wat meer bij komt. Dan toch de vraag, is het nou haast hetzelfde als golf? Want het lijkt er toch wel heel goed op voor de leek. Het is hier heel veel precisiewerk. Het is met het laatste stukje van golf, dus afstand met 40 tot 20 meter. Dus slaat daar maar in een club. En de greens met volle lietser. Omdat ze lietser binnen is er volle meer relief in die lietse oppervlakte. Dus een putje van 2 meter is eigenlijk nooit rug. En op een grote baan is het vol uitgestrekt. In het minnewaar wordt mooi enthousiasme de bal slaan. En ik bij pitch en put binnen skietsruchters. Maar die hebben blijkbaar net alles in hand. Ja, frauderen kan. Het is niet in de geest van spel uiteraard. Maar er zijn diverse mogelijkheden. Vooral als je op de baan met een plaats bent waar je wat uit zicht bent. Extra bal neerleggen, een bal een zetje geven zodat die beter ligt. Maar nogmaals, het gebeurt gelukkig heel weinig.